Het zijn twee pittige dames. Carice Nuchter uit Heerlen en Wendy Broeks uit Maastricht. Hun vriendinnen doen aan ballet en turnen, maar zij staan liever in de ring. Nee, liever boksen en een beetje agressie kwijtraken dan dat je zit te dansen. Ja. Midden van de ring pakken. Ze doen aan K1. En goed ook. Carice is pas 11 en vorig jaar werd ze Nederlands kampioen. Wendy is 16 en voormalig Europees en wereldkampioen. Dit weekend wacht voor hun het wereldkampioenschap in Italië. Nee, ik denk wel dat het lastig wordt. Lastig wordt het nooit. En ik denk wel dat het heftig wordt, maar ik ga er zeker voor vechten. En dat, ik heb nooit... Zo'n kans krijg je nooit. Ben je zenuwachtig? Nee. Helemaal niet? Nee. Ook niet een klein beetje? Nee. Hoe is dat bij jou? Ja, ik ben wel zenuwachtig. Steeds bij iedere wedstrijd maakt niks uit hoeveel ik heb gedaan. Ik ben altijd zenuwachtig, dat wel. Maar het komt wel altijd goed. Ja, rust. Hoe staat het ervoor met de dames? Zijn ze er klaar voor? Ja, hun wel. Jawel, ze zijn prima op conditie, zeg maar. En ze hebben er hard voor getraind. Dus ik denk wel dat het goed gaat komen. Dit is K1 op het hoogste niveau. Nederland is al jaren toonaangevend in de vechtsport. De jeugd draagt tijdens wedstrijden bescherming, maar het blijft een gevecht van man tegen man, of beter gezegd vrouw tegen vrouw. Je zou zeggen dat ouders er allerminst blij mee zijn als hun dochter besluit K1 te gaan doen. Het is een sport, je hebt te maken met bonden, er is controle en ze zijn volledig beschermd. En als het fout gaat, dan wordt de handdoek gegooid. En zo eerlijk moet je wel zijn, ja. Als het misgaat, gooi je de handdoek in de ring en dan is het afgelopen. Toch lijkt me wel spannend zo'n gevecht. Hoe is dat, in zo'n ring tegen iemand te staan? Ja, dus steeds opnieuw word je wel zenuwachtig en het is steeds moeilijk. Maar als je eenmaal bezig bent met een wedstrijd, komt het wel goed. Ja. De laatste tikken van de training. De tegenstanders kunnen de borsten nat maken dit weekend. Deze dames gaan voor de titel. 8. Gaan jullie winnen? We gaan Daar gaan we voor.